Hallo, mijn kleine stinker. Hallo, slaapkop. Hallo, slaapkop. Heb je lekker geslapen? Ja, heb je lekker geslapen? Ja. Zullen we lekker naar de stad gaan? Met oma? Ja. Met oma naar de stad. Hey. Gaan we eerst maar eens even zijn poepel goed doen, hè? Ja, wat stinkt je een beetje? Stinkt je een beetje? Ja. Kijk maar, hallo. Hallo. Hi, schat. Nou. Zullen we zich aankleden, schat? Zullen we kleedjes aan doen? Ja. Ah, ja. Ah, ja.